Het is voor de eerste keer in 15 jaar tijd dat we überhaupt een nieuw vaartuig krijgen bij de divisie Havenmeester. Het is schoon, het is duurzaam, het is geluidsarm, het is voor alle gemakken voorzien. Dit schip bespaart ongeveer 40% ten opzichte van zijn voorgangers, de RPA 1 en 2. Het is een zeer bijzonder moment. Net wat de havenmeester al vertelde, het is 15 jaar geleden dat we een nieuw vaartuig hadden. En wij zijn met een werkgroep zijn we er zeer nauw bij betrokken geweest bij de ontwikkeling en de inrichting van het vaartuig. Dus zeker een zeer bijzonder moment. De RPA 8 is de nieuwe patrouilleboot van het havenbedrijf. Deze voert controles uit en houdt al het vaarverkeer in de haven in de gaten. De scheepvaartmeester laat zijn nieuwe speeltje maar wat graag zien. Vroeger deden we zeg maar, echt patrouille varen. Tegenwoordig komen we aan boord en zoeken we ons werk op en gaan we schepen controleren. Dat doen we op deze werkplekken. Heel zo. Nou, dit is het vooronder. Het verschil met alle andere vaartuigen is, vroeger was een vooronder echt een vooronder. Daar konden we ons hapje klaarmaken, onze boterham eten en even zitten. Hier hebben we echt gekozen voor een werkplek. Dit wordt onze derde werkplek. Ja, we gaan nu even naar de machinekamer. Ik vaar 35 jaar op de patrouilleboten. En nu 2 dagen op deze, hoe is dat? Ja, het is wennen in het begin, maar het vaart geweldig. Er is goed over nagedacht. De manoeuvre-eigenschappen zijn perfect. Dat is niet zo gek, want als scheepvaartmeester heeft Ron er zelf ook aan meegedacht. De meesters hebben de koppen bij elkaar gestoken en besproken wat een nieuwe patrouilleboot absoluut moet hebben. Een functioneel plan van eisen is er gemaakt. En dan wordt eigenlijk gezegd wat we ongeveer nodig hebben om ons werk te doen. En daarnaast, ja, het havenbedrijf pretendeert een schone haven te zijn. Dus het moest ook zo schoon mogelijk. En dat hebben we geprobeerd met z'n allen te doen en dat is eigenlijk dit uitgekomen. En eigenlijk kun je nu zeggen, we zijn een jaar verder en we hebben een prachtig schip gekregen waarbij aan al die eisen zijn voldaan. Dus dit schip is met de ervaring en de kennis van de bemanning tot stand gekomen. En wij denken dat we hier een heel toekomstbestendig schip hebben. We moeten nog even afwachten hoe die zich in de praktijk houdt. Dat hebben we nog niet helemaal getest. Maar onze eerste ervaringen zijn heel goed.